Hier lopen inmiddels de leden van de Staten-Generaal, de leden van de Verenigde Vergadering, want ook gedelegeerden uit Aruba, Curaçao en Sint Maarten zijn daarbij. Van Kofi Annan. Barroso, Van Rompuy en ook Martin Schulz, de president van het Europese parlement. Dit is Camilla, de vrouw van Prins Charles. De ministers. En dit is weer de hele Rijksministerraad, dus ook de gedelegeerden uit Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Prinses Mette Marit met prins Haakon van Noorwegen. Mathilde en Philip. Dan komen Felipe en Letizia van Spanje. Prinses Victoria van Zweden met prins Daniel. En dit is het plaatje waar de hele Japanse pers op heeft gewacht. Prins Naruhito met prinses Masako. Want Masako, die komt bijna nooit in de openbaarheid. Het zou niet zo goed met haar gaan. En er zijn maar liefst 80 Japanse journalisten in Amsterdam om dit vast te leggen. En dit is prins Albert II van Monaco. De enige vorst dus die vandaag aanwezig is. Naast uiteraard koning Willem-Alexander dadelijk. De Verenigde Vergadering van de Staten-Generaal, als bedoeld in artikel 32 van de Grondwet, is geopend. Ik heet u allen van harte welkom in de Nieuwe Kerk. Minister-president Rutte met naast hem de vicevoorzitter van de Raad van State, Jan-Hein Donner. En achter hem Frans Timmermans, Lodewijk Asscher. En zometeen zal de koninklijke familie binnenkomen. En hier zijn de drie prinsesjes. Van links naar rechts Alexia, Amalia en Ariane. En ook zij zijn gekleed in de jurken die ontworpen zijn door Eduard van Meulen van Nathan. Achter hen natuurlijk hun grootmoeder, inmiddels prinses Beatrix. Daar is prinses Margriet met Pieter van Vollenhoven. Prins Maurits met prinses Marilène. Prins Bernhard en prinses Annette. Naast prinses Beatrix, prinses Mabel. En daarachter prins Constantijn en prinses Laurentien. Ook op dit soort momenten voelt de familie natuurlijk het gemis van prins Friso. Dit is prinses Carolina, de jongste dochter van prinses Irene. Dit is prinses Christina met haar oudste zoon, Bernardo. En haar kinderen, nog twee kinderen erachteraan, Juliana en Nicolas. En dan komen leden van de hofhouding. De prinsesjes, net als vanochtend, gekleed in dezelfde jurkjes. In koningsblauw. Prinses Amalia. Sinds vanochtend prinses van Oranje.
En prinses Beatrix is prinses der Nederlanden. Daar komt het hoofdcortège, zoals ze dat noemen, het laatste en koninklijk cortège. Hier is Robert Dijkgraaf, dus de oudste heraut der wapenen, en daarachter Ankie van Gunsven en René Jones Bos. Daar hebben we de koning der wapenen, André Kuipers, en de andere koning der wapenen is Peter van Uhm. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima. Dit zijn de vaandels en standaarden van de verschillende krijgsmachtonderdelen. En ondertussen kijkt prinses Beatrix in spanning toe of ze eraan komen. De tiara die Maxima draagt is door Willem III geschonken aan koningin Emma. Het dateert uit 1867. Het is gemaakt van diamanten met blauwe saffieren. Leden van de Staten-Generaal. Vandaag ben ik naar uw vergadering gekomen, uw verenigde vergadering, om als uw koning te worden beëdigd en ingehuldigd.
Als gekozen volksvertegenwoordigers bent u daartoe hier in de hoofdstad bijeen. Dit symboliseert onze constitutionele verhoudingen. In de loop van 2 eeuwen is het Nederlandse koningschap onlosmakelijk verbonden geraakt met de parlementaire democratie. Deze inhuldiging en de eed die ik straks afleg, bevestigen dat verbond. Dat is verankerd in het Statuut voor het Koninkrijk en de Grondwet. Lieve moeder, u was koningin in het volle bewustzijn van de verantwoordelijkheden die daarmee verbonden zijn. De plichten van uw ambt was u volkomen toegewijd. Maar u was ook dochter, echtgenote, hoofd van de familie en moeder. Aan elk van die verantwoordelijkheden wilde u eveneens ten volle recht doen. Dat leidde soms tot innerlijke spanningen. Maar u wist uw vele plichten bijeen te brengen in een bezield verband. Op u werd nooit vergeefs een beroep gedaan. Ook in dagen van persoonlijke droefheid was u op de meest liefdevolle wijze een betrouwbare steun voor ons allemaal. Geholpen door mijn vader heeft u als koningin uw eigen stijl ontwikkeld. Vluchtige populariteit was niet het kompas waarop u reisde. U hield een stabiele en zuivere koers aan, omdat u wist in een lange traditie te staan. Rustig te midden van de woelige baren. Ik treed in uw voetsporen. Van mijn ambt heb ik een helder beeld. Wat de toekomst brengen mogen, weet geen mens. Maar waarheen het pad ook leidt en hoe ver het ook voert, uw wijsheid en uw warmte draag ik met me mee. En ik weet dat ik de gevoelens van velen in Nederland en de Caribische delen van ons koninkrijk vertolk als ik zeg dank u voor de vele mooie jaren waarin wij u als onze koningin mochten hebben. Iedere koning geeft een eigen invulling aan het ambt. Hij is een ander persoon, in een andere tijd. Het koningschap is niet statisch. Binnen onze staatsrechtelijke regels heeft het zich steeds kunnen aanpassen aan veranderende omstandigheden. Die ruimte hebben ministers en staten-generaal de koning ook geboden. Tegelijkertijd is het koningschap een symbool van continuïteit en gezamenlijkheid. Het is een directe verbinding met ons staatkundig verleden. Het tapijt van onze geschiedenis, waaraan ook wij vandaag gemeenschappelijk verder weven. Ik aanvaard dit ambt met dankbaarheid. Dankbaar voor de opvoeding die mijn ouders me hebben gegeven en voor de ruimte die ik heb gekregen om op dit ambt voor te bereiden. Velen hebben mij met raad en daad geholpen. Hun allen zeg ik dank. Achtereenvolgende kabinetten, daarbij gesteund door de Staten-Generaal, hebben mij de mogelijkheid gegeven een eigen rol te spelen op verschillende werkterreinen. Daardoor heb ik veel kunnen doen in en voor Nederland. Dat werk heeft me bewust gemaakt van wat ik in mijn positie kan betekenen. Het heeft me ook de kans gegeven een grondig inzicht te verwerven in onderwerpen die fundamenteel zijn voor ons land. Zoals een verantwoorde omgang met water. Nationale en internationale ervaringen hebben mij gevormd tot wie ik ben. Met vertrouwen durf ik tegen mezelf en tegen de wereld te zeggen: ik aanvaard dit ambt met overtuiging. En daarbij besef ik hoe intens gelukkig ik ben met de steun van mijn vrouw Maxima. Zij is zich bewust van de persoonlijke begrenzingen die haar positie soms van haar vraagt. Zij heeft ons land omarmd en is Nederlandse onder de Nederlanders geworden. En ten volle is zij bereid haar vele capaciteiten in dienst te stellen van mijn koningschap
en ons aller koninkrijk. Leden van de Staten-Generaal. Vandaag bevestigen we tegenover elkaar onze wederkerige verantwoordelijkheden en verplichtingen. Het statuut voor het Koninkrijk en de Grondwet zijn ons gemeenschappelijk fundament. In goede en in minder goede jaren mogen we daarop verder bouwen. In het volle vertrouwen dat we samen met opgeheven hoofd de toekomst tegemoet kunnen treden. Vanuit die overtuiging wil ik me als koning inzetten met alle krachten die mij gegeven zijn. Ik zweer aan de volkeren van het Koninkrijk dat ik het statuut voor het Koninkrijk en de Grondwet steeds zal onderhouden en handhaven. Ik zweer dat ik de onafhankelijkheid en het grondgebied van het Koninkrijk met al mijn vermogen zal verdedigen en bewaren. Dat ik de vrijheid en de rechten van alle Nederlanders en alle ingezetenen zal beschermen en tot instandhouding en bevordering van de welvaart alle middelen zal aanwenden welke de wetten mij ter beschikking stellen, zoals een goed en getrouw koning schuldig is te doen. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Wij ontvangen en huldigen in naam van de volkeren van het Koninkrijk en krachtens het statuut voor het Koninkrijk en de Grondwet u als koning. Wij zweren of beloven dat hij uw onschendbaarheid en de rechten van uw koningschap zullen handhaven. Wij zweren of beloven alles te zullen doen wat goede en getrouwe Staten-Generaal, Staten van Aruba, Staten van Curaçao en Staten van Sint Maarten schuldig zijn te doen. Zo waarlijk helpen ons God Almachtig, dat beloven wij. De voorzitter. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Van Miltenburg. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Hermans. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Zijlstra. Dat beloof ik. Bart. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Samson. Dat beloof ik. Brinkman. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Wilders. Dat beloof ik. Jacobi. Dat ontjit ik. Jatna Nansing. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Taverne. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Lopez Tromp. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Wyatt Ras. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Franco. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Samuel. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Mag ik u allen verzoeken te gaan staan? Koning Willem-Alexander is ingehuldigd. Leve de koning! Hoera! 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 Leef de koning! Leef de koning! Leef de koning!